gaat gebeuren. Kan Mika Ooms nog voorbij komen? We zien het zo meteen. Ik denk het niet. Het is nog Joppe Morris, denk ik. Dan op die derde plaats zien we daar met het nummer 86 richting finish fietsen. En dat is Fausto Del Rey. Er is de pro 26 ondertussen van start gegaan. Boys 8 jaar nog steeds met het startnummer 116 hier op de eerste plaats. Dat is Robin Verwij. Robin Verwij op 1. Dan op die tweede plaats zien we daar Brent van Aarschot. Brent van Aarschot, hij rijdt momenteel voor de club van Zolder. Die zit op die tweede positie. En die ligt natuurlijk op de loer. Want de Cat Brent, hij stopt pas aan de finish met fietsen. En hij komt hier op bijna langs zij. En op de derde plaats zien we daar met 129 Victor Verelle. Victor Verelle hier voor de plaatselijke Antwerpen MX Club. En kan Brent van Aarschot, hij komt er inderdaad nog over daar op die laatste rechte lijn. Brent van Aarschot wint er eigenlijk toch nog deze eerste. Ooms, de première place, Benedict Keerberger. Benedict Keerberger en première position, ça fait tout Delmé. Delmé qui prend la première place. Et ça c'est bon pour la place dans le finale. Oké, race nummer 26 in de boys categorie 8 jaar. Race 26. Brent van Aarschot daar al de eerste positie. En het is daar op het derde stukje van tijd van Aarschot. Nee, dat moet doen. Knap, 120. Op die tweede plaats die 125 nummer. Dat is Leander de Gent die rijdt voor het Isorex team. En PBX Gleitingen, dames en heren. Robin Verwij, die zit daar op die derde positie. Maar op 4 hebben we Brent. Derde is voor het nummer 86 van Fausto Del Rey, gevolgd door het nummer 95 van Sten Roos van de WMX Devils. Maar het is toch daarvan van Peer WMX die weet die compositie vast te houden. Joppe Morris wint op deze derde manche. Race nummer 26 komt hier over met zijn eigen vlogen. En dan zit daar Brent van Aarschot met dat nummer 20 op de eerste plaats. Hij rijdt dit jaar voor de club uit Zolder. Hij pakt hier ruimschools zijn kop. Minstens of 10 heeft hij ondertussen voor, denk ik. En dan kan hij al een klein beetje richting de finish en zich natuurlijk klaarmaken voor de finale. 125 zit op die tweede plaats. Dat is Leander de Gent van het Isorex team. Op die tweede plaats dan de derde is voor het nummer 116 van Robin Verwij. Die derde positie. En het is dan met 113 op die vierde plaats terechtgekomen Nick Toppits. Maar op de kop van de wedstrijd is er nog steeds Peer WMX met Joppe Morris op 1. Tristan van Dijk op 2, Stig Lievens op 3. En de derde plaats gehoord elkaar toch nog spannend. Nee, het is maar uit Vlijtingen die pakt hier die vierde plaats. De mannen van 8 jaar op de trek en de mannen van 8 jaar. Dat is Seppo Rij, Brent van Aarschot, Toon. Maar hij is op 1 op die tweede positie. Ja, we kijken daar de mannen van nummer 60. Er is Toon Aarts op die tweede positie. Hij plaats voor de man met nummer 3. Goeie jongen, hup! Dan is er nog 1 plaatsje te verdienen. 1 plaatsje te verdienen. Zijn dat de 2 mannen uit Keerbergen die het daar moeten uitmaken. Het is de 87 van de Toors die daar op 4 zit. En dan is het de 20 die op Komt er nog 5 man, de trouwens komt er niet. Volgens mij gaat hij nog mee. Ik ben er niet zeker van. Schiet me niet op als het niet zo is. Kom aan Brent, kom aan. Verder, jawel. Voetje, kom aan. Peer, Sasse, Joppe Morisse. De première position, Stig Lievens. 4e place, c'est aussi pour un PMX 2000. Oui, peut-être. Kom aan Brent. C'est juste. Goed jongen. Rustig. Pour la 3e position. C'est toujours en Et ça, c'est Joppe Morisse. Boys 8 jaar. Finale, Toon Aerts, Mika Ooms, Kai Rochmans, Joppe Morris, Tristan van Dijk, Brent van Aarschot, Travis Passaretti en Seppe Andrijs. En wie pakt er naar de kopstart? Het zijn de mannen van Westerlo, het zijn de mannen van Westel. Ze zitten met z'n tweeën. Is het Passaretti? Het is met 79. Plaats. Dan zien we daar met het startnummer 9 achteraan zagen we daar. En dat staat niet op mijn lijst, dus dan moeten we even kijken dat dat wel klopt. Eén ding is zeker gedaan met 71 cent.
Seppe Andrijs op 1. Dan op 2 is het met 60 ondertussen. 60 is Toon Aert. Dan op die derde plaats is het volgens mij Joppe Morris. Ja, Joppe Morris op die derde plaats. Dat is de top 3. Dan Tristan van Dijk op 4. Maar de winnaar hier vandaag bij de boys van 8 jaar, dat is Seppe Andrijs.